Ja, ik heb een vraag weer gekregen en dat gaat over het Keltisch kruis. Nu gebruik ik zelf het Keltisch kruis in de Le Normand kaarten eigenlijk niet zo vaak, of eigenlijk haast nooit. Maar ik heb het even allemaal opgezocht en ja, met het tarot kun je ook gewoon, of tarot, sorry, met de Le Normand kaarten kun je ook gewoon een Keltisch kruis trekken, zeg maar. Nou, 1 doe je gewoon zo in het midden. Nummertje 2 leg je er bovenop, hetzelfde als met de tarotkaarten. Nummer 3, dat is het verleden, die leggen eronder. Nummer 4 aan de zijkant. Nummer 5, die gaat gewoon aan de bovenkant. Even kijken, dus we moeten wel even allemaal oppassen. Ik ga ze een beetje bij elkaar leggen, dat ze er allemaal op kunnen. Dat is altijd wel een beetje lastig, maar even kijken. Nummer 6, die ligt hier. En dan hebben we nummer 7, die ligt hiernaast. Kijk, die ligt dus hier, nummer 7. Nummer 8, die gaat daar. Nummer 9 komt daar. En nummer laatste, nummer 10, dat is zo. En dat zijn ze. En dat is eigenlijk hetzelfde als met de tarotkaarten in feite. En zo kan je ze ook gewoon interpreteren. De nummer, zeg maar de vraag was in dit geval, heb ik even als voorbeeldvraag gedaan. Ik zal even zo doen, kan je het beter zien. Als voorbeeldvraag heb ik gedaan, krijg ik er een vriendin bij? Oké, je kan alle soorten vragen gewoon stellen, dat weet je. Dan krijg ik er een vriendin bij. En dan gaan we dus kijken naar kaart 1. Even zo, even die opzij. Kaart 1. Dat is de huidige situatie van hoe het nu ligt. En dat gaat dus over een specifieke iemand die je er eventueel bij kan krijgen. Nou, die is op het moment, is diegene geen vriendin van je. Nog niet, of wel of niet. Maar in ieder geval op het moment nog niet. Het kan zijn dat je al iemand op het oog hebt. Dat je denkt van, hé, dat zou een vriendin van me kunnen worden. En ja, wie weet kan dat inderdaad. Op zich kan je er alle kanten nog mee op. Nou, er komt nog extra informatie over de situatie van nu. En dat diegene geen vriendin van je is. En je kan diegene al op het werk hebben ontmoet. Dat zou kunnen. Of dat jullie emotioneel een band met elkaar hebben. Maar het kan ook heel goed zijn dat je haar van het werk kent. Dan hebben we de oorzaak in het verre verleden. Het kan zijn dat je dat in dit geval niet zo goed kan inpassen, omdat je diegene nog niet kende. Maar we gaan hem gewoon omdraaien. En dat is, dat was, kan zijn dat je haar toen nog niet kende, dus er was geen overbrugging, want ja, ze was er niet, je kende haar niet. Dan ga je naar het recente verleden, dus dat is echt nog maar kort. Het kan ook zijn dat je haar toen nog niet kende, maar misschien ook weer wel. Dus kijk even. Nou, het kan zijn dat het een beetje een moedertype is, moederfiguur. Dat je op haar kan bouwen, dat er vertrouwen er is in de relatie die jullie hebben al. Dus dat is mooi. Dat is een mooie perspectief, zeg maar. Degene waar je op kan bouwen, wie weet, het kan. En dan kan je ook even kijken naar nummertje 5. Het is eigenlijk een beetje zo'n algemene strekking. Algemene strekking. Nou, dat is een kaart die andersom ligt op zijn kop. Even kijken hoor, wat kan dat betekenen? Ja, dat kan betekenen dat je dus op het moment dat werk hebt, maar dat werk van voorbijgaande aard is. Dus je hebt werk, je werkt ook op een locatie ook, maar het kan zijn dat dit dan van voorbijgaande aard is eigenlijk. Dat zou kunnen. Ook even, dus kan je ook weer alle kanten mee op hoor. Dus dat is even een interpretatie wat ik zo even verzin.
Dan heb je de nabije toekomst. Nou, dat is... dat is een mooie kaart. Dat is een mooie kaart. Dat is dat jullie... ja, dat zou wel een hele... Ja, dat jullie wel een binding met elkaar hebben. En dat het ook wel iets kan gaan worden tussen jullie. Een hele mooie kaart is dat. Vriendschaps... ja, vaak wordt die bij de liefde getrokken. Maar ja, vriendschap is natuurlijk ook een soort van liefde. Dus nou, het biedt wel perspectief, laat ik het zo zeggen. Nou, jouw eigen houding, zeg maar, wat betreft wat met de situatie of met de invloed van de situatie te maken heeft. Dat is deze. Dus eigenlijk, hij ligt nu andersom, maar eigenlijk zou je het wel willen als wens. Maar je bent niet dat je helemaal die andere overstroomt met informatie of dat je wacht het nog een beetje af, zeg maar. Maar het is ook zo dat je eigenlijk denkt van zou het iets kunnen worden, dat je nog wel een beetje twijfelt, want je weet natuurlijk niet hoe diegene reageert. Dus je calculeert het een beetje in, maar in feite zou het wel een soort wensvervulling kunnen zijn, al weet je nog niet of je daarop kan vertrouwen. Houding en invloed van anderen, die om je heen staan als ze het al weten, is van kies voor jezelf, kies je eigen pad. En wat jij wil, doe dat. Als dat voor jou goed voelt, doe dat. Dan hoop en vrees van degene die, van jou dus in dit geval, van gaat het door? Een man. Oké. Nou, je kan dan eigenlijk ook staan voor vertrouwen, of vertrouwen in jezelf, of vertrouwen in de relatie. En het kan zijn dat je dan, omdat hij andersom ligt, dat je nog niet helemaal standvastig bent van, gaat het lukken? Het is hetzelfde eigenlijk als de wensput, van gaat het lukken? Het is ook altijd maar de vraag. Maar aan de andere kant hoop je ook wel dat het iets gaat worden. Dan het eindresultaat. Spannend. Oh, oké. Nou, het eindresultaat geeft aan dat het nog eigenlijk een beetje normaal gesproken als je zo ligt, zou het nog een geheim kunnen zijn of iets van, je weet het nog niet. Nou, als die zo ligt in dit geval, zou het kan zijn dat er wel openheid is in jullie relatie. Dus het zou wel iets kunnen worden, zeg maar.